De optocht die niet doorging, werd mogelijk gemaakt door Hanze-dranken, Leeuwbier, Autokremers, Schumann Papierrecycling van Polbeheer, Gommans en Jansen, de Harmoniezaal. Vasteloven samen. De optocht ging niet door. De storm viel behoorlijk met, moet ik zeggen. Al desondanks ligt de muts van mij al in de roer. Ze hebben mij de bakkensjaal gesjoep. Een tas koffie heb ik. Dus we kunnen er goed tegen voor een skiën waar alle prinsen en alle mensen die normaal in de optocht meedoen, zich ophaaien. De eerste groep heb ik al gevonden. Die zijn op de camp bij de schacht. Oh, wat is het mooi. Vasteloven samen. 3. Ja, jong. Geen optocht. Ja, ik heb daar gisteren al mijn ongenoegen over geuit. Ja, ik vind dat het geen optocht, daar heb ik begrip voor, let op. Het staat voor mij boete heeft een optocht als het niet georganiseerd kan worden. En het is gevaarlijk, moeten ze het niet organiseren. Maar ik verwacht van het optochtcomité dat ze dan een alternatief bedenken. Een alternatief van, of we doen dat met halfvasten, of we doen dat dinsdag. Maar wat uit dit optochtcomité? Dit geeft een feestje vieren in de Oranjerie. Oh, €2 voor een consumptie. Die mensen die naar de optocht gaan kijken, dat zijn geen mensen die naar de Oranjerie gaan. Dus als ik het bedenk, moet ik het bedenken wat ook de doelgroep was. Dan moet ik het mij insturen. Nu lees ik op de Facebookpagina van het optochtcomité dat er ook geen halfvasten komt. Hebben die geen overleg meer met de verenigingen? Gewoon weer daar niet over. Ja, ik heb eigenlijk gezegd, die verdienen een brevet van onvermogen. Die moeten rap hier met zeggen. En dan moet er een muntje vasteloven en maar zelf overnemen. Want dit kind dus in mijn ogen dus absoluut niet. Moet ik dat zo verstaan dat de vastelovens zwagen staan en die wat met gewoon in de optocht over de bühne trekken van de Oranjerie? Of wat moet je me dat bij voorstellen? Maar hij heeft zijn eigen feestje, heb ik de indruk. Ik denk dat hij gewoon op een andere stoel is gaan zitten. En dat is ook zo zaterdag al in de krant. Dat is ook mede van invloed geweest op het aflasten. Want er zijn natuurlijk een hele hoop optochten afgelast, maar de ene maakt de andere gek, hè, als één schaap boven de dam is. Maar hier die dorpen, daar gaat het gewoon door. We stappen nu dadelijk op de wagen en we gaan er vloed op toe. Ja, want als je kijkt in Kwellen bijvoorbeeld, daar hebben ze de optocht wel ingekort. Maar de grote wagen stroet, alle loszittende delen ervan uit. Ja. En dan gaat de optocht gewoon door. Ja, maar dat hoort bij het initiatief van een optochtcomité. Die moeten zeggen, jongens, het kan niet met deze wagens. Dus we zullen heel erg goed shiften. Dat moeten ze doen, maar niet op de stoel gaan zitten van die mensen. Vergeet even niet, de kermisexploitanten. De nek omgedraaid vandaag. Kasteleins, de nek omgedraaid vandaag. De verenigingen voor €50.000 aan de jas hangen. En dat beslissen een stukje 4-6 mensen Romein. Ja, het wordt steeds gekker. Het ligt wel het stadhuis waar die mee bezig zijn. Daar gebeuren ook allemaal met dit soort rare dingen. Weet je wat me gewoon nog het meeste aan stuur? Ja. Nu zit zo'n grote hal wie de Jumbo ligt leeg. Ja. Daar hadden we het kunnen haaien. Ja, alleen de vetmuziek gekend. Ja, dat ben ik niet zo goed, maar we toch al vertrokken. Waar gaan we door 3? Ja, we gaan naar Vloot op. Hè. We zijn blij dat John van de Schaak een geweldige bus heeft. Waar we mensen op en in kunnen. We gaan met onze eigen wagen die we dus gestald hebben in Heur. Die we samen met Heur doen. Daar zitten we de Wienkoningen op, de grote prins en de kleine prins. En we proberen zoveel mogelijk tussen de weersbuien door toch een klein beetje dat te bieden aan de prins en de kleine prins en de Wienkoningen, wat ze eigenlijk ook bij de vastelovend hoort. Dat is niet alleen de receptie of de mis of de bondjeavond, maar het is ook de optocht. Dat is zo cruciaal voor een vastelovensmens. En ja, ik kreeg vanmorgen al het verbied, ja, maar je mag alleen een vloer mee doen. Iedereen mag een vloer mee doen in Poststad of morgen in Erkenbos. Moet ik me inschrijven. Geef in ieder geval de prins of die prinses of de jeugdprins dat stukje genoeg ook nog even met. Nou, het is duidelijk. De vuilmuisje weer niet te vangen voor één geetje. Zo naar vastelovend. Geen optocht in Remun, maar je laat dich niet vangen, hè? We laten ons niet kennen, hè. Inderdaad. Ik vind het heel jammer dat we niet naar de optocht van Remun kunnen gaan. Maar ik vind het wel een heel mooi initiatief en van Groot-Vosdree dat er dit toch op heeft gepakt. En voor de voorganger is dat denk ik een van de dingen waar ze graag naartoe gaat. Ja, en dan vind ik dit wel een mooi alternatief. Davy, het is toch schoon dat je een vloer erop mettrekt vandaag, hè? Want hoe is het niet lekker ook weten? Jazeker, Ton. We hebben zoveel slok hebben we. Ik denk dat we heel vlot op om kunnen gooien. Dus ja, ik vind het heel fijn om dat kwijt te kennen. Ik heb een grote plastic zak bij me, ik kom achter de gaan. Is dat goed? Geen probleem, je krijgt dat van mij. Hup, hebben die kip.
Vastelovens samen, gezien de zonneschijn op de Roerkade. De alternatieve optocht staat klaar. Vuurcafé de Pauw. En de hele hoop prinsen, bakkers, alles is aanwezig. Dus de oproep bij het gebed. Dit is me in de roer geweest. Ach. En de bakkersjaal hebben ze weer gesjoept. Ook nog. Ja. Reden van een uur dadelijk, geen probleem joh. Ik zie, je hebt ze aardig hier verzameld hè. Ja, de hele stadschade is hier. Londen wilde niet. De Duinagen is er niet. Het werd eigenlijk een geweldige optocht. Ik ben ervan overtuigd dat bakkers dit jaar niet verzoekt. Nou, Nee, dat Vastelovens morgen niet meer. nee, dat past wel eens man. Nee, dat klopt. Maar je gewoon weer even goed verzoeken. Geen probleem. Nog één keer in de spreuk, kameraad. Oploosbeest, bakkersfeest. Oploosbeest, bakkersfeest. Zussen, optocht, oploosbeest, maar een optochtfeest is het geworden. Tot zo. De hemel en iedereen aan de kooi. De prik die geeft dan op en door de tante kooi. Moet je niet eens roken? Eerst aantreden. Wie noemt ze niet vandaag? Zeg het maar zelf. Ja, vooral als sergeant gaat, president, konings en vrouw wel. Maar gewoon commandant, mocht dat ook? Ik zal door vandaag commandant zijn. Vastelovens samen, we staan bij de commandant van de stadsgarde. Geen optocht, vult er niet zo lekker op. Nee, dat is jammer. Jammer voor ons, jammer voor hun. Als ze nu kijken, zeggen ze ja, het is goed weer. Maar ja, aan de andere kant, ene wind vlak in de wagen en mensen verletsen. Dat wil ze niet. Dus het is jammer, maar aan de andere kant er zijn nu ook heel veel spontane ideeën gebeuren in Remun. En dat gaat zeker een hele schone dag weer vandaag. Maar doet genoeg met de mimosas die er allemaal naar binnen gekomen. Ja, de kerk staat hier voor je dadelijk. Ik heb gehoord dat in de Oranjerie de alternatieve op is. Daar rieven we dadelijk naartoe met de kerk. De kerk wordt boete neergezet. Het vermogen met de kern in naar binnen. En dan gewoon voor door de mimosa delen. Dus je mag niet met de kerk over de bühne heen. Nee, voor op Israël Raaier. En dan gaan we de vloer beschadigen. Dat vinden we... Ik ga even aandenken, maar dat is een aandenken dat wil ik niet hebben. Ja, we laten ons verrassen wat de stadsgarde vandaag allemaal gaat doen onder die leiding. Ik kan alleen maar zeggen, zo'n optocht en een schone dag, zo'n Vastelovens. We hebben dadelijk gewoon voor inshit op de brug. Hebben ze misschien nog iets van met gekregen. Dat wordt dadelijk gedaan. Gewoon voor 11 shirt niet op een Münsterplein, maar op de brug lossen. Laat je verrassen. We laten ons verrassen. Vastelovens samen geen optocht. Ja, het onder helaas zitten. Maar dat voelt toch niet lekker? Hè? Kijk maar eens naar boete. Het doet extra pijn. Ja, het weer is goed hè. Ja, het weer is goed. Maar weet je wat het is? We kunnen dat wel relativeren nog een beetje. Dat ze de beslissing hebben genomen. Waar ik net ook aangoof. Ik vind het vooral jammer voor de jeugdmensen. Ja, die mensen die hebben zich ook op terug. Ja, echt jammer. Maar goed. En al die struik gooit ze dat dan aan jaren of wat gaan ze daarmee doen? Ja, dat zal er helemaal van aan doen. Hè. Lijkt eraan of misschien gaat er nog wat gebeuren, ik weet het niet. Wat heb je een leven al gedaan dit jaar nog? Oh, van alles hè. Van alles hebben we gedaan in Leeuwen. Het is iedere dag het programma. Want eigenlijk ook weer naar Leeuwen. En morgen hebben we onze eigen optocht in Leeuwen. Dus ik hoop dat hij wel doorgaat. Dus de geest anders door de Oranjerie heen trekken duidelijk. Nee, we gaan niet naar de Oranjerie, we hebben een eigen middag. Kijk, zo wil ik het horen. Zo dan was het al. Dus alle volk pakken sambal en vieren de bakkersclub de carnaval. Die hebben het tempo erop. De bakkerssamba. De bakkerssamba dansen doen het. De champers de vogels en de dansen. Er is de bakkerssamba. Eigenlijk is het gesprek. Vastelovens samen, geen optocht. Geen optocht, niks meer, niks. Nee, ja, En wat gaat je nu doen? dat weten we nog niet. Alles gaat door.
Alles gaat gewoon door. Alles gaat gewoon Stel door. de heel even weer aan de kiekers van TV11. We zijn vastloosvereniging De Aanduurs. Dit zijn mijn vrienden. En eigenlijk het complete gevolg. We hebben een aantal dames metgebracht. Dat is in de Polka Dots. Die, ja, misschien dat die nog wel gaat willen zingen. Ik weet het niet. Ja, zing eens even een stukje voor. Wees je van een goed genoeg naar elke café en ga daar even op rechts gedaan. Ik denk dat dat het werkt. In de tv moeten we willen drijven op. Het is Maak allemaal ons even eigen goed, maak opdracht. ons niks goed. Kijk, zo wil ik dat Zo is zien. dat, De zo is mensen dat, van zo is lopen. dat. Niet trainen. Niet stoppen, toch? Maak ze zelf. Zo is dat. Oké, zo naar Vasteloven. Ja, hier Dank je wel. Vasteloven doen we Vasteloven samen vanuit de appelsinerie. Geen optocht. Ja. En de zon schijnt. Maar ja, En dat heb je zo, optocht. en je hebt er zo lang aan gebreid. En nu zit je aan ene slag goed gebreid, of niet? Wij zijn nu uitgebreid. We kunnen nu weer gaan naaien voor het volgende pakje. Dan zou ik zeggen, trek ze niet rond en laat ik zien. Jawel, doen we. Dank u. Schöne dag. Dank. Vasteloven samen, geen optocht. Ja, helaas, jammer. Dat voelt zich heel raar aan, of niet? Ja, zeker. Ja, raar. Dat was één keer prins. Ja, dan gaat de optocht niet door. Maar ja, ik begreep de beslissing van de optochtbestuur, begreep ik ook. Ja, en we maken... Maar dat ook te voort gekend. Ja, nee. Ja, ik denk het wel, dat is goed voor de lijn. Volgens mij gaat het van de voort waren gegaan en dat net zo gezellig was geweest. We maken het altijd gezellig. Laten we dat daar afwachten wanneer die vanmiddag gaat weer. Ik denk een schone dag toe wensen. Schone Vasteloven nog. Dank u wel. Zo gezien, hier komt de grote prinsenwagen. Met zijn de dorslustig ook uit. Davy de Eerste van de Velbuus. De optocht die niet doorging, werden mogelijk gemaakt door Hanze-dranken, Leeuwbier, Autokremers, Schumann Papierrecycling van Polbeheer, Gommans en Jansen, de Harmoniezaal.